Goedendag en welkom bij het COVID-19 journaal. Vandaag zullen we het anders doen en gaan we in gesprek met Dr. Asin, coördinator van NCT. Dr. Asin, goedendag. Goedendag. Alles goed? Ja. Vaccineren, natuurlijk mijn coördinator. Als we kijken naar de cijfers op de dashboard, wat kan je ons vertellen hoe we nu 2021 zijn genaderd? Op dit moment zijn we bijna bij de 50% van de doelgroep die volledig gevaccineerd is. Maar ja, jullie zien ook dat ook kinderen nu besmet raken wereldwijd. Dus we moeten toch kijken naar de totale populatie. En dan hebben we 38% van de totale populatie. Er zijn ook een aantal mensen die op dit moment wachten op een tweede dosis. Dus dan kom je op uiteindelijk 54-55% ergens in januari. Van de doelgroep dat is dat dan. En 44% van de totale populatie. Dus dat is net iets minder dan de helft hebben we gehaald dit jaar. Oké. December is in Suriname altijd een bewogen maand, als je het zo moet noemen. Is het ook eigenlijk te zien bij de vaccinatielocatie dat mensen minder zijn gaan vaccineren? Ja, we hebben sowieso de afgelopen maanden gezien dat animo voor mensen die voor hun eerste dosis komen is afgenomen. Het is wel druk bij de vaccinatiesites, maar dat zijn met name mensen die komen voor hun booster, dus voor de derde prik. Ja, komt het eigenlijk door bekendmaken van Omicron dat men een beetje bewuster is geworden om een boosterprik te gaan halen? Ja, dat heeft daarmee te maken. We hebben daar ook heel duidelijk over gecommuniceerd dat, dat wanneer je te lang geleden je tweede dosis hebt gehad, het risico dat je geïnfecteerd raakt toch weer toeneemt en dat het daarom belangrijk is om een booster te nemen. Het is zo dat je door die booster minder kans hebt op besmetting en om anderen te besmetten. De booster verhoogt ook de weerstand om te voorkomen dat je ernstig ziek wordt of in het ziekenhuis belandt. Maar het is ook zo dat zonder booster de bescherming er ook wel is om niet ernstig ziek of in het ziekenhuis te belanden. Ja, oké. Doordat Omicron nu eigenlijk een hot item is geworden, vergeet erin Delta. Maar Delta is er nog steeds. Ja. Omicron is in vergelijking met Delta wereldwijd bewezen dat het minder gevaarlijk is, maar het verspreidt zich wel snel. Hoe gaan wij daar in Suriname om moeten gaan indien Omicron toeslaat? Nou, het is nog niet bewezen. Het lijkt er sterk op, en dat hopen we eigenlijk allemaal, dat je van Omicron minder ernstig ziek wordt dan van de Delta variant. Maar het is eigenlijk te vroeg om dat definitief te zeggen, omdat de mensen die met Omicron besmet zijn, vaak beschermd zijn door vaccinatie of door dat zij de Delta variant hebben gehad. Je moet niet vergeten dat de landen waar Omicron nu gezien wordt een hoog vaccinatiepercentage hebben. En ondanks dat zijn er wel veel besmettingen, maar wat je ook ziet is dat er weinig ziekenhuisopnames zijn. En dat er weinig ziekenhuisopnames zijn, dat kan te maken hebben met het feit dat Omicron minder ernstig is, maar het kan er ook mee te maken hebben dat die mensen nog wel beschermd zijn door hun vaccinatie. Als we kijken naar de stijging van het aantal besmettingen de afgelopen dagen, dan zien we dat het enorm is gestegen. Is dit te weten aan Omicron of is dat nog niet bewezen in Suriname? Het is nog niet bewezen in Suriname. De laatste testen die naar Nederland zijn gestuurd om de variant te bepalen, daarin zat alleen Delta, dus nog geen Omicron. Er worden deze week wel weer monsters gestuurd naar Nederland. Het is heel goed mogelijk dat daar wel Omicron bij zit, maar dat is nog niet bewezen. Oké. En als je kijkt naar de berichtgevingen over mass spreading event die zich hier voltrokken, moeten we ons zorgen maken met de verspreiding momenteel? Ja, ik denk het wel. Het heeft er alles van weg dat er mass spreading events hebben plaatsgevonden vanaf voor kerst, dus vanaf de 24e. Er zijn beelden van feesten, grote feesten met veel mensen dicht bij elkaar die zich niet aan de Mohana-regels houden.
Er is ook sprake van dat er op die feesten veel mensen achteraf positief getest zijn. Dus daar hou ik mijn hart wel voor vast. Maar goed, we zullen dat de komende dagen zien. Want het duurt 2 tot 3 dagen voordat je, nadat je geïnfecteerd bent, de verschijnselen er zijn en mensen zich dus gaan testen. Wat ik ook heb gehoord is dat er met name jongeren zich wel thuis testen met een sneltest, een zelftest. Die is positief, maar omdat zij geen zin hebben om thuis te blijven, negeren ze dat. En dat is met name heel erg zorgelijk. Oké, als we kijken naar 2022, hoe zullen we vaccinatiegraad eigenlijk verhogen in Suriname? Door de informatie onverminderd door te laten gaan, maar door ook de mensen die twijfelen of aarzelen, om die mensen gericht informatie te geven, hun vragen te beantwoorden. En dat niet alleen passief wachten op sites tot mensen komen, maar veel meer de buurt ingaan. Dat doen we al 2 maanden, maar dat gaan we intensiveren. Hetzelfde geldt voor het binnenland. Daar zien we dat er een forse informatieachterstand is. Althans, de juiste informatie. Er is daar veel geïnformeerd via social media. Maar dat is verkeerde informatie geweest. En dat heeft geleid tot veel twijfel en weerstand tegen het vaccineren. Terwijl nu wel overduidelijk vaststaat dat vaccineren beschermt tegen ernstig ziek worden, tegen ziekenhuisopnames of erger, intensive care of overlijden. Ik denk dat we daar geen twijfel meer over zouden moeten hebben. Kennelijk zijn er toch mensen die daar nog niet van overtuigd zijn. En die de mogelijke nadelen van het vaccineren, die overdreven gebracht worden door bepaalde bronnen, dat die daardoor ten onrechte zich niet beschermen tegen ernstig ziek worden. Met de nieuwe variant is het natuurlijk wel zo dat je ondanks vaccineren wel besmet kan raken. Dat is de reden waarom we de boosters doen, want een derde dosis die beschermt dan wel weer extra tegen besmet raken. Maar ook al ben je gevaccineerd, kan je besmet raken doordat de nieuwe varianten er doorheen breken. Oké, dan even nog iemand over de boosterprik hebben. Welke combinaties zijn mogelijk als iemand is gevaccineerd? Want in Suriname hebben we tenminste minimaal 3 tot 4 vaccins. Ja, we hebben 4 soorten vaccins gehad. We zijn begonnen met AstraZeneca, toen kwam Sinopharm en Moderna en als laatste kwam Pfizer. Welke combinaties mogelijk zijn, heeft natuurlijk ook te maken met wat we beschikbaar hebben. Okay. Maar laten we het eerst hebben over wat in theorie en wetenschappelijk bewezen aan combinaties mogelijk is. Sinopharm combineren we met niets. Dus als je Sinopharm hebt gehad, dan krijg je als booster Sinopharm. AstraZeneca en Janssen, die kunnen gecombineerd worden met Pfizer als of Moderna, dus met een mRNA-vaccin, als die gegeven wordt na de Astra of de Janssen. Andersom niet. Dus als je Pfizer hebt gehad of Moderna hebt gehad, dan krijg je daarna ook weer Pfizer of Moderna. Er is te weinig wetenschappelijke onderbouwing voor het gebruik van Sinopharm met andere type vaccins. Ik verwacht dat dat geen probleem is. En dat heeft ermee te maken dat al die vaccins eigenlijk werken op dat spike-proteïn, op die spijker op het virus. Dus ze hebben eigenlijk allemaal dezelfde werking. Ze verschillen alleen in de manier waarop ze geproduceerd zijn. Maar voordat we dat doen, willen we wel zeker weten dat de effectiviteit er niet onder lijdt als je combineert. En vooral ook of het veilig is. En daar hebben we nog te weinig gegevens over, betrouwbare gegevens over. En dat is de reden waarom we het niet doen. We hebben ook activiteit gehad op het onafhankelijkheidsplein, als het gaat om de kerstboom. Op social media wordt heel veel gezegd over het feit dat het ook een mass-spreading event geweest kan zijn en dat men daarover niet praat, want men zegt dat de regering doet wat ze willen. Hoe is het daaraan toegegaan? Waren er protocollen? Er waren protocollen.
Ik heb het ook zelf, ben ook zelf gaan kijken, omdat gecontroleerd werd op de vaccinatiestatus. En dat is natuurlijk wel belangrijk voor mij om te kijken op welke manier dat gebeurt en of dat correct gebeurt. Dat was het geval. Dus je kon alleen maar naar binnen gaan als je volledig gevaccineerd was. Werden ook niet te veel mensen binnengelaten. Dus als er een bepaald aantal mensen binnen waren, dan werd de poort gesloten. En pas wanneer er weer mensen weggaan gingen, konden er weer mensen naar binnen. Het is natuurlijk altijd mogelijk dat daar besmettingen hebben plaatsgevonden. Maar we hebben tot vrijdag, tot het weekend, tot het kerstweekend, hebben we gezien dat er heel weinig besmettingen waren. Nu kan het natuurlijk dat er in de loop van deze week wel besmettingen duidelijk worden die hebben plaatsgevonden bij dat event. Dat zullen we kunnen uitvinden door het contactonderzoek. Daar hebben we nu nog geen aanwijzingen voor. Wat we wel merken is dat er vrijdag een aantal feesten hebben plaatsgevonden en over het kerstweekend heen. Waaruit er wel aanwijzingen zijn dat daar toch wel veel besmettingen hebben plaatsgevonden. Er zijn nog een heleboel feesten gepland richting oudjaar, als je alleen maar kijkt naar de flyers die we op social media hebben. Hoe kijk jij hier tegenaan? Ik vind het buitengewoon onverstandig, heb ik al de hele tijd gezegd. Feesten is verboden, het is niet toegestaan, het is heel duidelijk in de richtlijnen. Dus wanneer je willens en wetens een feest organiseert en dat ook duidelijk adverteert, dan neem je ook het risico om daarvoor gestraft of beboet te worden. Wat je ziet is dat ze het stiekem doen, want de locatie is niet bekend en alleen wanneer je kaart koopt hoor je op het laatste moment waar je moet zijn. Maar de organisatoren zijn wel bekend. Dus als zo'n feest heeft plaatsgevonden en daar besmettingen hebben plaatsgevonden, dan kun je daar dus wel tegen optreden. Wat nu wel preventief gebeurd is, begrijp ik, is dat die organisatoren benaderd zijn, gewaarschuwd zijn en te cancelen en daar ook bevestiging van te sturen dat ze hun event gecanceld hebben. Dus er wordt wel nu echt actief opgetreden tegen datgene wat er georganiseerd wordt. En vooral datgene wat er plaatsvindt. Het is bekend dat er gisteravond een eindejaarsfeest van een bedrijf in een hotel gestopt is. En dat er boetes zijn uitgedeeld. En ik denk dat dat geïntensiveerd gaat worden. Oké. Tot slot, Dr. Asin. Als coördinator heb je overgenomen. Je had een doelstelling als het gaat om vaccinatiegraad december. We hebben dat niet gehaald. Nee. Volgens PAHO zal het ergens in juli 2022 zijn. Maar met de planning die jij voor oog ziet, wanneer denk jij dat we het halen in Suriname? Het is natuurlijk koffiedik. Kijk, wat we wel hebben gezien is dat iedere keer wanneer er een golf is in Suriname, met name de derde en de vierde golf, dat de vaccinatiegraad omhoog gaat. Omdat mensen dan toch kennelijk de ernst ervan inzien. Dus het is mogelijk dat nu we de vijfde golf ingaan, dat er toch meer mensen beslissen om zich te beschermen. Wat ik eigenlijk alleen maar ook toejuicht, zoals bekend. Dus in het eerste kwartaal kunnen we pas een beeld krijgen. Kijk, ik wil iedereen bedanken die de moeite heeft genomen om zich te informeren en te laten vaccineren. We hebben het over de helft van de bevolking, althans van de doelgroep. Die de moeite heeft genomen. Ik kan me ook voorstellen dat ze enigszins gedesillusioneerd zijn, dat ze teleurgesteld zijn, dat ze, ondanks dat ze de moeite hebben genomen om zich te vaccineren, om zich te beschermen, niet alleen zichzelf, maar ook anderen te beschermen, dat ze toch geconfronteerd worden met maatregelen die de gezelligheid en het samen zijn beperken. Ik heb daar ook alle begrip voor. Ik ben er zelf ook heel erg teleurgesteld over, maar het is nou eenmaal een gezondheidscrisis waar we in gekomen zijn en waar wij niet van tevoren alle lessen hebben geleerd. Het is een pandemie met een heel ander karakter dan alles wat we hiervoor hebben gehad. We moeten per moment moeten we beslissen hoe we de mensen beschermen en hoe we erger voorkomen. Ik vind dat we dat in Suriname eigenlijk best goed hebben gedaan, want het aantal doden en de gevolgen van COVID zijn relatief gezien
beperkt gebleven, ondanks het feit dat we een zorgsysteem hebben dat heel kwetsbaar is. En kwetsbaarder is geworden doordat we veel mensen hebben verloren. In de zin van brain drain. Weet je, toch hebben we 1188 mensen al ten gevolge van COVID verloren. Dat, weet je, medeleven natuurlijk voor alle familieleden en alle mensen die hun geliefde hebben verloren. Elk leven dat we verliezen is te veel. En zeker nu we een oplossing hebben om dat overlijden te voorkomen, althans bij meer dan 80-90% van degenen die overleden zijn, had het voorkomen kunnen worden door te vaccineren. We hebben het net gehad over het aantal besmettingen die aan het stijgen zijn. Volgens, als we kijken naar de cijfers van eerste, tweede, derde, vierde golf, is het altijd zo dat het moment je uit een golf komt en je weer een stijging ziet, de eerstvolgende golf zijn intrede doet. Kunnen we nu al praten van start vijfde golf? Het is nog te vroeg. Het is pas een paar dagen dat we weer stijgende cijfers zien. Maar het heeft er wel alle karakter van een volgende golf. Waar we zagen dat we echt netjes aan het dalen waren, zien we nu weer een enorme stijging van het aantal gevallen en ook van het percentage positieve testen, wat betekent dus dat er waarschijnlijk veel meer positieve gevallen zijn dan dat we zien uit de testen. Tegelijkertijd hoop ik, omdat we dat ook elders zien, dat ondanks dat er veel besmettingen zijn, het nog relatief rustig blijft in de ziekenhuizen, zodat veel mensen beschermd zijn door de vaccinaties of doordat ze met de Delta variant de afgelopen weken, maanden besmet zijn geraakt. Dus daar hoop ik echt op, maar dat kunnen we pas over 3-4 weken zien, want dan pas zie je dat de stijging van besmettingen, wat voor gevolg dat heeft voor de ziekenhuisopnames. Oké, nou dokter Sin, bedankt voor het willen komen naar de studio en in het COVID-journaal. Van deze kant alvast ook de beste wensen voor jou. Goede jaarafsluiting en we zien elkaar weer in 2022. Ja, zeker. Ook voor jullie de beste wensen. Hartelijk dank voor het goede werk. Het informeren van de mensen, want dat is uiteindelijk een heel erg belangrijke taak. Ook de mensen, de kijkers, de beste wensen, gezond en gelukkig 2022. We gaan er alles aan doen om 2022 veel beter te maken dan het afgelopen jaar als het gaat over COVID.